Piqué, die gaan kijken naar de boord van 12 en girls van 16 jaar met Bram Heren, Jasper van Zutten, Kean van den Duivel, Jobby Kolko, Jeffrey Bekkers, Michael Gelle, Kevin Muur en Koen van der Lijn. Dat zijn de mannen op de baan die in hun halve finale met Michael Gelle hier op zijn eigen baan met een hele mooie sprong. Met Van der Wij staat op plaats nummer 2, Van Urik, en Asbolk op plaats nummer 3. We kijken naar Koolman op plaats nummer 4 en die zien weg met Van den Dijssel op. En Van der Wij doet toch heel goed daar aan de binnenkant, drukt hij de concurrentie naar buiten en neemt hij de vierde positie over. En dan is het toch Koolman die daar goal verslagen aan te zijn. Hij zakt terug naar plaats nummer 6, daar zit Bekkers nog tussen. Het is Milo Keil van den Dijssel die misschien als vierde man in de finale. En met de semifinal. Gaan we kijken, gaan we loeren. Hoi, hier dan in het crash te pakken hier. We kijken naar voren en we zien daar in de halve finale is met Max Homo, David de Vries, te gaan. Robert Ruiter, Rick Boekhout, een van de niet tegen kijk gaan zelf. En die Rick Boekhout die daar de hand was. En voor even zit exit natuurlijk. We gaan kijken naar de man hier aan de leiding. Nick Stevens, de man van het Dream Team. We kijken naar Dream Team Veros, Thijsavond op plaats nummer 2. We kijken naar Van de Wiel, ja hij zit erbij ook. Erik van de Wiel daar op plaats nummer 2. We kijken naar een dame in dit gezelschap. En hopelijk gaan we een dame meenemen naar de finale. Het lijkt er alsnog wel op. Instagram zit daar goed bij op plaats nummer 4. We kijken naar Stevens, hij laat de wind pakken. Voor Zaal als voor Van de Wiel. En wie gaat er nog even worden is dat David de Vries. Gaat hij daar nog een goed in